I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. Is er altijd voor me, maar ja, ze weet nooit echt waar ik mee bezig ben. Dit is mijn beste vriendin Lisa. Ik hou echt ontzettend veel van haar, maar soms is haar aanmoediging iets te veel. Dit is ook mijn beste vriend Brent. Brent, echt, soms wil ik echt net als hem zijn. Altijd maar gewoon zelfverzekerd en weet altijd wat hij aan het doen is. Dit is mijn oom. Echt een voorbeeld. Mijn grote voorbeeld. En hij steunt me gewoon in alles. Al weet hij niet veel, zeg maar, waar mijn hobby's over gaan. En dan heb je mijn vader. Alsof je mijn vader kan noemen. Volgens mij is een vader iemand die er voor je is. En hij is gewoon precies het omgekeerde van mij. Thuis staat de piano, staat al eeuwen in de familie. Dus wilt hij dat ik het ga bespelen? En ik ben Jordi. Ik ben gitarist, songwriter en zanger. Maar ja, ik wil niet dat de hele wereld dat weet. Ik hou het gewoon liever voor mezelf en voor mijn oom. En voor Brent. De rest weet toch niemand wat ik doe. He has a marvelous, he has a marvelous gift. Praise the Lord. Marvelous, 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 marvelous gift. Praise the Lord. Liefst maak ik liedjes en speel ik gitaar. Niemand die weet wat ik aan het doen ben, behalve mijn oom Bram. Ook mijn vader en mijn moeder weten van niets. Anderen werken openlijk aan een act voor de talentenavonden. Ik niet. Ik ben in stilte bezig. Tot plotseling uit de lucht kon vallen. Die avond. Anderen willen allemaal beroemd worden. Wil ik dat? Ik wil vooral mooie liedjes maken. Maar Bram zegt, op een dag wil je ook dat anderen ervan genieten. We zullen ze verrassen. Dat lijkt me wel wat. Ze verrassen. Ja, tuurlijk. Ga eens weg, staat in de weg. Moet je helpen? Ga eens hier voor ons staan. Marvelous things is a marvelous. Hij loopt. Kijk hoe kleur het dan. Je kan niet eens meer. Anderen die zich voorbereiden op de talentenavond schelden nu op elkaar. Meisjes van de dans, Jozef en Anthony met een voetbalact en hun vrienden doen mee. Ze maken elkaar zwart, katten elkaar af. Ze weten te veel van elkaar. Ik ben blij dat ik er buiten sta. Ik bereid me op mijn manier voor. Ik wil er niks mee te maken hebben. Wij geven jullie zoveel kansen om al jullie talenten en al jullie gekheid en eigenwijsheid en noem het maar op uit te beelden en te laten zien. En dan gebeurt er dit. Wij hebben samen een school en dan gebeurt er zoiets. Daar ben ik niet van gediend. Ik wil dit niet meer zien, want anders komen er consequenties. Ik hoop dat jullie het allemaal hebben begrepen. En dit was het. Nog een fijne dag verder.
plukken. Ga voor. Stop gewoon. Je belandt in de goot. Mensen houden van je muziek. Je bereikt er niks mee. Je bent echt goed. Je kan er niks van. Je kan het wel. Gooi gewoon je gitaar weg. Laat zien naar de mening van anderen. Gewoon niet doen. Iemand zou de deur ervoor helpen gooien. Ga door, je kan het wel. Niemand wil je muziek. Je belandt later op een podium. Stop je kan al. Het, ga door. Stop ermee. Je kan het wel, ga door. Nee, hij kan geen muziek maken. Ga door, je kan het. Je kan het. Ik geloof in je. Hij kan het niet. Hij kan geen muziek maken. Het gaat je niet lukken. Je maakt geen zin. Gaat je lukken. Niemand houdt van jouw muziek. Als ze dat horen, dan willen ze het uitzetten. Gewoon stil zijn. Stop! Alles is voor niets geweest. Ja, ik weet het. En ik ben er helemaal klaar mee. Ik ook. Al die moeite, ik kon me net zo goed op school richten. Ja, ik ook. Als ik erachter kom wie het heeft gedaan, hè? Ja, ik vermoord hem. Ik ook. Gewoon, ja, alles voor niks geweest en... Jezus. Maar wie zou het gedaan hebben? Weet ik veel, misschien die Kim. Of die, Tijn, of Koen, of Lisa. Of Lisa, Lotte... Er zijn er zoveel. Echt, hè? Het is zo moeilijk. Alles is gewoon voor niets geweest. Ja, ik weet het. Ik wil wel nog een tweede kans, hoor. Want anders... Echt, hè? We moeten ook laten zien wat we kunnen. Ja. We hebben niks voor niks iets geoefend. Echt, hè? Volgens mij weet ik wel wie het is, hoor. Wie dan? Lucas. Lucas. Ja. Het is Lucas. Ja. Goedenavond, dames en heren. We zijn hier omdat de school is ontruimd. Er zijn een aantal dreigmails binnengekomen. Maar gelukkig heeft de politie ze onderschept. Ter voorzorg zijn wij nu hier, zodat ik u kan vertellen wat er aan de hand is. Wij zijn vol in onderzoek. Aan het zoeken wie dit heeft gedaan. We zijn nog heel hard met het onderzoek bezig, maar ik weet zeker dat het goed komt. Maar er is ook een nadeel aan. De talentenshow wordt helaas uitgesteld. Wij zijn volop een oplossing aan het zoeken en kijken wat we moeten doen om dit samen op te lossen. Ik wil jullie zeker nog een kans geven dat jullie talenten kunnen laten zien en jullie eigen wijsheid en jullie gekheid en gewoon jullie cel, jullie talenten kunnen laten zien. Ik stel nu voor dat jullie lekker naar huis gaan en uitrusten. Meer informatie volgt nog. Goedenavond. Kan dit? De school die moet worden ontruimd. Talentenshow die niet door kan gaan. Al die moeite voor niks. Mam is minstens zo teleurgesteld als ik. Alles wat we deden was daarop gericht. En nu? Wachten tot de tweede? Het is Brent! Brent heeft gedaan. Thank you.
they can get her safe for 8 days, for 8 days. Rijs heeft het wel gedaan. Maar was het? Ja. Het kan niet anders. Inderdaad, hij heeft het gedaan. I was waiting for you, but you didn't go home. I was a tiny rain, and I was all alone. So I broke my heart into pieces, throw one piece away. Now all I see is darkness, and all I feel is pain. Why did you go away? Why did you let me stay in this rain, in this rain, yeah? Why did you go away? Why do I feel all this pain in this rain, yeah? I cannot even hear a silence, what's going through my brain? Water is falling down from above, but I still keep on waiting, but I still keep on waiting. But I still keep on waiting. And I waited for so long, but you wasn't there. The darkness is taking over me, so you better prepare, yeah. And I waited for so long, but you wasn't there. The darkness is taking over me, so you better prepare, yeah. Why did you go away? Why did you let me stay in this rain? In this rain, yeah. Why did you go away? Why do I feel all this pain in this rain? In this rain, yeah. And after the rain, I hope the sun will shine anyway.